Welkom in het uiterste noorden van Friesland. Welkom op het beeld. Het land hier is zowel jong als oud tegelijk. Want het resultaat van eeuwenlang inpolderen. Uit Brabant, Zeeland en Zuid-Holland kwamen maalje hierheen om te scheppen. Woonbleun hier hingen en samen mengde het Hollands en het Friesk tot een nieuwe taal. Het Beelds. Toevallig een taal die ik zelf ik spreek, dus ik skekel je nou oer. Het grootste dorp op het beeld is Sint-Anne. Werd ooit Rembrandt van Rijn trouwde met zijn Saskia. Maar het is ook het geboorteplak van Hendrik Elings. Een echte beeldkut en een schilder die zich inspireren laat door de ruime veergezichten van de Waddenzee. Nou, mijn fascinatie voor het gebied dat vindt zijn oorsprong eigenlijk in mijn jeugdjaren. En dat wij regelmatig naar de Zeediek gingen, dat je die diek oplopen en de nieuwsgierigheid van hey, als ik op de top ben, wat is er achter die Zeediek? Nou, het is zeker ook een gebied, als je naartoe gaat, is het wel iets van even tot jezelf komen. Het is best vaak ook alleen met het uitgestrektheid en ja, dat is een beetje. Het is wel een plek om even te praktiseren. Ja. Weinig prikkels, misschien? Nou, weinig prikkels, ja. Nou ja, dan kom je in contact met de prikkels die zelf in die hest. Hè. Oh ja. En nou ja, dat kan leuk wezen, dat kan niet leuk wezen, maar dat roept het wel wat op soms als hij zit. Dat is een beetje, nou ja, naar binnen gaat. Het is wat een apart gebied, dat beeld ook, hè? Ja, het is van oorsprong een polder, hè. Het is inpolderd vroeger. Dus het is allemaal keersrecht en ja, weinig boom. Ze zei wel, als het enige schaduw was die rest is van prikkeldraad. Ja, hij is vaak de wien, hè, hier, vooral ja, het mooie hier, dan is wien uit het noorden, altijd die koude zeelucht die slaat hier over het dik. Ja, dat heeft zijn charme. Hey, wel even 4000 euro in de klauwen. Nee, 4000. Vergeet een nulletje. 4000. Doe dit. Kijk eens. Vies ervan? Ah, daar heeft er ook niet verstand van natuurlijk. Nee. Maar daar heeft er wel verstand van. Kleurrijk. Kleurrijk? Ja. Dat is het Dat toch? is zo'n nikszeggende opmerking, nou. Quote voor niks. Wist je ook wat een rugfiguur? Ja. Ja. Dat is ook wel een beeld zeker, hè? Of niet? Ja, ruig met woorden en het taalgebruik. Maar ik heb ook wel eens... dat kan ik wel even zien laten, dat is wel leuk hoor. Nee, maar je moet denken dat ik hier de hele dag alleen zit, maar dat is niet zo. Want ik heb hier wel wat muzies zitten. Muzies? Ja, muzies. Kijk, en die hebben hier een gatje in. Die hebben een tubel leegvreten. Maar een muis heeft ook in verf? Ja, blijkbaar. Ja, ik ken er moeilijk bij, maar daar liggen ook allemaal wat gekleurde keuteltjes daar. Geel en rood en blauw. Nee, maar serieus. Dus dat muziek, ja, die dacht van, oh god, die dacht misschien dat hij een lekkere ketchup of mayonaise of zo. Maar die had hier een gat in vreten. En ik kom hem wel steunen, dan zit hij op de aanrecht. Nou, ja. Ik heb hem wel eens voor met een bekertje, zo. Ik denk, hij moet hier maar weg. Maar ja, zat hij onder dat glas, hij keek me wat lief aan. Ik denk, ja, wat moet ik nou? Nou, ik mag weer gaan laten. Okay. Ja. Dus je kijkt alle kleuren van de regenboog. Ja, mooi dat. Ja. Is er nog een favoriet ertussen of is het Nou, of een speciale of een extra moeilijke? Of, Nou, dit is de laatste, die vind ik wel aardig. Dit is wat een grotere. Wat een ander formaat ook. Zo hé. Maar ja.
Maar ik heb het gevoel een beetje omdat hij ook wat groter is. Hè. Nou, hoe moet ik het zeggen? De nietigheid van de mens, weet je wel. Van die enorme wolken en lucht. En ja. Nou ja, dat. Dat je er wat stil van worden, eigenlijk. Dat is niks voor jou. Dat is niet... Nou, nee, ik praat heel veel. Ja, dat muziek. Ja.